Sporttalent getest bij kinderen basisscholen. Basisschool De Kruitwis klaar voor de kwartfinale. Het is vandaag 4 juli. Dit is het Pelemaasjournaal. Topsport Limburg is begonnen met het testen van sporttalenten van kinderen. De aftrap van deze provinciale campagne vond plaats in groep 8 van een aantal basisscholen. Topsport Limburg heeft voor Venray gekozen omdat Venray een van de toonaangevende topsportgemeenten van Limburg is. Met de zogeheten talentidentificatietest wil Topsport Limburg meer sporttalenten in Limburg ontdekken en voor ieder kind inzichtelijk maken waar het de meeste aanleg voor heeft. Ja, wij vinden dat kinderen eigenlijk het best uit zichzelf moeten halen. Wat nu vaak gebeurt is dat kinderen kiezen voor een tak van sport omdat papa en mama dat doet of anderszins. Maar eigenlijk op een latere leeftijd dan ontdekken ze eigenlijk van verdorie, ik had eigenlijk nog andere talenten, maar dan is het vaak te laat. En talentswitch wordt een heel belangrijk essentieel onderdeel in de topsport. En hoe vroeger je dat doet en hoe beter het is. Daarbij is het ook nog zo dat als je iets doet wat je heel leuk vindt, dan blijf je het ook veel langer doen. Aan de hand van diverse metingen wordt gekeken naar de aanwezigheid van talent bij jonge mensen. In deze fase meten we heel bazaal zeg maar, of er aanleg is voor talent. En vervolgens in de volgende testen, die worden ook geavanceerder hè, met allerlei toeters en bellen eraan. En dan zie je al, dan komt het al naar boven. Hè. Dan heeft iemand lichamelijk en heeft hij zoveel voorsprong. Daar zie je al daar zie je al aspecten naar boven komen waardoor iemand weet waarvan je weet dat hij straks beter wordt. Bij aanvang van de test werden de leerlingen toegesproken door 2 enthousiaste topsporters. Topsport Limburg die gaat hier testen uitvoeren. En daarbij willen ze eigenlijk de kinderen inspireren met topsporters. Omdat die toch een bepaalde status hebben voor kleine kinderen. Wat voor topsport doen jullie? Ja, wij doen triathlon. Meestal voor de kleine kinderen wel een onbekende sport. Daarom vind ik het ook belangrijk dat de kinderen ook met triathlon nu vandaag meer inzicht krijgen. Daarna werd er gemeten, gewogen en werd er gestart met de diverse testonderdelen. We hebben gerend, 20 meter. Daar een iets korter stukje. Daar hebben we met de bal de kogel gestoten. Omdat het me wel leuk lijkt om te weten waar ik goed in ben. En dan kan ik ook kijken wat sport ik die je daar kan gaan doen. En als je nou heel goed bent in sport, ga je er later dan eens mee doen? Jawel, natuurlijk. Ja, ik wil graag voetballer worden. Er werd afgesloten met een groepsfoto en het uitdelen van handtekeningen van de topsporters op een goodiebag. De kinderen krijgen na de vakantie via school de testresultaten te horen. Groep 8 van basisschool De Kruitwis is klaar voor de komende wedstrijd Nederland-Costa Rica. In vol ornaat bereiden de kinderen zich met allerlei activiteiten voor op een mogelijke overwinning. Ja, het WK leeft natuurlijk heel erg in Nederland, ook bij ons op school. We hebben onze school ook helemaal in het oranje. In oranje. En ook in de klas hebben we een WK-pool gedaan waarin de kinderen konden voorspellen wat de verschillende uitslagen zouden worden. Ja, natuurlijk nu Nederland zo ver gekomen is leeft het enorm. In de pools kon je stemmen van Nederland tegen Spanje hoeveel het werd. En als je het goed had, kreeg je dan zoveel punten. En als je de meeste punten had, dan was je eerste. Niet alleen de kinderen leven mee met het Nederlands elftal, de hele school is betrokken. Ook met de leerkrachten hebben we een WK-pool gedaan. En ook wij zijn bezig met het voorspellen van de uitslagen. En ook het jeugdjournaal wordt regelmatig terugbekeken in de klassen. En ook daar is altijd een WK-item. Over wie de beste speler is van het Nederlands elftal zijn de leerlingen gelijk gestemd. Memphis Depay. Nou, Robin die versnelt ook heel veel soms. En dan haalt hij de spelers ook in. En ik denk dat hij ook een hele goede kans maakt om te scoren. Ja, ik vind dat ze heel goed spelen. En ja, 4 jaar geleden ook in de finale gekomen. En ja, ik hoop dat het dit jaar ook weer lukt. En wat vind jij van het Nederlandse elftal? Dat ze heel goed spelen en dat ze ook elke wedstrijd winnen, dat is ook al heel goed. Het Nederlands elftal speelt morgen om 10 uur de belangrijke kwartfinale tegen Costa Rica. Dames van De Kruitwis, wat gaat het morgen worden? 3-1 voor Nederland! Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's middags. Morgenavond vanaf 7 uur kunt u kijken naar een nieuwe aflevering van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het warm en is er kans op een lokale onweersbui. Morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt en neemt de wind toe. Het is overwegend droog en tijdens zonnige perioden wordt het zo'n 24 graden. In de loop van de middag en avond komt er meer bewolking, gevolgd door perioden met regen. Ook is er kans op een onweersbui. Zondag stijgt het kwik tot ongeveer 23 graden. Het is waarschijnlijk half tot zwaar bewolkt en er zijn enkele buien of langere perioden met wat regen. In de loop van de dag wordt het overwegend droog. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.